Hallo, ik ben Evert ten Apel en ik word vandaag bijgestaan door Jurie Mulder. Hey Evert, hoe is het jongen? Onze scheidsrechter is Derek Milbero. De verwachtingen zijn hoog gespannen bij de aftrap. Er is al zoveel gezegd en geschreven over deze wedstrijd. Cahill. Miller. Kijk, hier hebben we Henry. Ja, en nu? Dit wordt spannend. Raak, hij zit. Zo, de man met de aanvoerdersband pikt zijn doelpuntje ook mee. En nog een mooi doelpunt ook. Dat was het eerste doelpunt. Ze vechten om de bal. Loopt tegen die verdediger op. Cahill. Mooie actie van die verdediger. Wat een inzicht. Hij fluit voor buitenspel. De verdediging grijpt in en verovert het balbezit. Bal kwijt. Tegenpartij is nu aan zet. Schot. En die bal gaat er net niet in. Een mooie redding. Geweldige redding. Maar had er wel ingemoeten. Paniek bij de verdediger. Maar hij weet die bal toch weg te werken. Ja, en nu? Hij gaat ervoor. Nou, dit kunnen we gerust een missen noemen. Ja, had gewoon veel meer tijd moeten nemen voor dat schot. Veel te snel geschoten. Doula. Hij omspeelt de bandekking. Behoud de controle over de bal. Ja, en nu? De afmaker. Hij alleen. Wat gaat hij doen? Bal blijft in het spel. Daar hoeft hij niet veel voor te doen. Slordig gespeeld. Kroes. Cahill. De specialiteit van deze speler is koppen. Dus hij moet veel hoge ballen krijgen. Van die verdediger. Ja, en nu? Geweldig verdedigende actie waarmee hij vrijwel zeker een doelpunt voorkomt. Wat een beeldschoon balletje. Nou, dat kan gevaarlijk worden. Gaat hij schieten? Guendoula. Ja, en nu? Schiet! Daar stond de verdediger tussen. Ja, en nu? Wat een vaart. En hier zien we het aantal schoten. Cahill. Cruz.
pakt die bal op. We gaan rusten bij een stand van 1-0. Ik ben benieuwd wat de tweede helft voor ons in petto heeft. Een zeer behoudende eerste helft hoor. En dat maakt de wedstrijd er niet beter op. Nee, als het zo... Wat voor spektakel gaat de tweede helft ons brengen. Die aanval komt niet verder dan het middenveld. Guendouzi. Ja, en nu? Henry! Hij zal laten zien dat hij het kan hoor, scoren, maar deze gaat er niet in. Het is wachten op meer kans even. Cahill. Cahill. Nu komt het. Die voorzet was gewoon een cadeautje voor de verdediging. Die komt er met de bal uit. Mogelijk een goede kans hier. Harry aan de bal. Het balbezit wordt overgenomen. Goeie ingreep dus. Daar gaat dan het balbezit. En ze moeten er weer achteraan. Hij wordt volgegeven. Aanval op stuk op het hoofd van die verdediger. Ja, en nu? Op de dreef en een schot. Hij zit. Ze krijgen er maar geen genoeg van. En voordat hij de bal aanneemt, weet hij al waar hij heen moet. Williams. Cruz. Carroll. Scherp verdedigd. Met zulke acties kun je een wedstrijd beslissen. Cruz. De sliding wordt precies op tijd ingezet. Geen overtreding derhalve. Ja, en nu? Kijk nou! Henry! Tweede doelpunt van de wedstrijd. Het gaat hem goed af. Er wordt een eenzijdige pot vandaag. Knap verovert de bal daar op het middenveld. Henry heeft hem. Ja, en nu? Genoeg spelers voor de goal. Bal nu in handen van de tegenstander. Sam. En ze winnen de bal terug op het middenveld. Miller. Die voorzet gaat het strafschopgebied in. Recht op de keeper dat schot. Doorspelen, gebaart de scheidsrechter. Ja, en nu? Oh! En ook die bal gaat erin. Dat is al zijn derde goal van vandaag. Petje af. Het is toch heerlijk om drie keer te scoren even. En daar is de keeper kansloos. Het schot is te goed geplaatst. Die voorsprong begint wel erg groot te worden. Lost het op met een hakje. Goeie getimede slijding van de verdediger. Balbezit voor Henry. De bal ligt voor het oprapen, maar wie is daar als eerste bij? Hij doet wat hij moet doen en onderschept die bal.
Cahill. Er staan nog maar 3 minuten op de klok. Miller. Sam. Carroll. Einde van het duel.